wie gaan net zo voor de waan op een bank zitten. Ja, zo niet ben ik net. Ik wil wel graag ja, wat doen en ja, wat omprutsen. En ja, toen zijn we een trekker, een hinder, dat ken ik, maar ja, die maakt altijd voor die. En een trekker die 16 hakdelen en dan kies ik nou eens een keer op vakantie. Goeie. Dat weer een naaiklap. Ja, we zitten een tijdje nou, in het jam en ja, we hebben geen hobby. We moeten een hobby hebben en we hebben een goede buurman van u, die heeft een paar trekkers en die weer naar een meeting daar. En we zijn de zeewijkers even een keer zien. En ja, zouden vonden we dat ook wel leuk. En toen zeiden we van een paar merken op de marktplaats. En ja, toen kwamen we Farmel John Deere uit. En ja, toen de eerste trekker dat er mooi te keer kwam, toen zeiden we, hey, dat is mooi en dat is een Farmel. En toen kochten we die trekker in Greensloon en die hebben we ophalen. En de eerste keer wat voort met de trekkers naar de meetings daar, weekends. En ja, ik rijd op een trekker en de vriendin die wil ik graag op een trekker rijden. Nou ja, we hier niet een trekker en dan willen we naar meetings staan. En dan wil hij op die trekker rijden en ik karken hem wat met die auto achterom. Ja, en ik zie iets van, ja, leuk voor mij, maar je vind ik net vol aan. Dus toen heb ik een voorstel dienen van, nou, daar rijden we om en om. Maar daar hier mijn vriend al gauw geen nacht van, dus hij zei, dit met ons, er moet nog een trekker bij. Dan hebben we dat gezoorde mieten we net meer en dan geven we mooi TR op de trekker en dan hoeft er net in meer met de auto. Eerste inzet dus de hele winter? Ja, dan kunnen we ongeveer 10 trekkers zien. We hebben nu op zijn meest achterin gehad, maar daar krijg ik wat zingen in. Dat krijg ik geen. En ben je blij dat ze dan overuit mooien? Ja, daar zit wel. Daar leef ik nog aan. Dus wij gaan met deze trekkers op vakantie. Ik rijd op een trekker en een vriendin rijdt op zo'n trekker en dan rijden we terug heel Nederland. En ja, we hebben vorig jaar 9 dagen voortgewerkt, hebben we 900 kilometer rijden. Ja, de ontspanning. Je rijdt net zo hard en je sjuggen volle meer. Als er maar een auto erop uit bent, dan kijk ik door de sneldiek en flust alles voorbij. En je komt op hele mooie lietse diekjes. Wij vorig jaar het riviergebied dienen. Nou, dat was geweldig mooi. Prachtig mooi. Ja, je hebt tijd aan jezelf, je stapjes en nou en dan eens voor een bakje koffie of een broodje of wat je maar wil. En dat is gewoon de ontspanning. Maar als je nou met deze trekkers naar Limburg daar rijden, dan kan ik me voorstellen dat het nog wel eens wat dreig is om paard te vinden. Ja, dat is wel eens wat dreig. Ja, ze kunnen heel door de snelweg heen. Vorig jaar een probleem bij Arnhem. En nou, we rieden daar al uren om. En ik skeer me nog dat ik zei, ik ga naar die sneldiek. Dat kan mij wat langer boeien. We zijn 2-3 kilometer door de sneldiek kijken. En hij denkt, nou, ik moet er maar achterom, want anders weet ik het net. Maar goed, even later heen het paard weer en dan kom je weer op die mooie diekjes. Maar ja, zulke situaties kom je zien en dan moet je gewoon net de bang wezen. Gewoon huppakee, geef maar die banaan en verder genieten. Ja. Kleine sluis. Marco, jongen, waar heeft die van? Een bal. Zo? Is dat nou het afval wat je hem ziekje? Nou, net echt. Daar verderop lezen nog een paar flesjes. Dat is eigenlijk wat muziekje. Maar je laat net zo soort, jong. Nee, dat valt me echt een beetje aan eigenlijk. Of ging je het al opruimen? Nee. Of het mij niks net. Maar waar is het goed dan? Nou, dat zit er zo wel in de ruwen. En wat zie je nog mooi? Ja, daar leidt een skep net en dan zullen we het erin uitvissen. Sluit er nu daar. Ja, nou gaat het daar. We zijn dwaande met een project door zwalkafval. Wel uit het afval, van waar zou het wezen. Maar wat natuurlijk het allerwichtigste is, hoe kunnen we het voorkomen en wat voor oplossingen kan zij bedenken. En de wethouder had hun die vraag gesteld en zij zullen die oplossingen ik weer presenteren aan de wethouder. Dit valt er net aan, jongens. Hey. Ja. Hoppatee.
voetballen. En wat smiet straks nog op? Ik zoek naar de... Ik krijg er niks voor. Kun je net op de marktplaats zetten? Ja, ik ken wel, maar ik ben benieuwd als het wel kwijtraakt is. Oh. En wat zit er nou mooi dan? Ja, ik denk dat we op een afdeling zetten en dan kunnen we er maar voetballen. Het hopelijk een stuk makkelijker. Ja. Was die erin? Wanneer de kast wordt ze niet 63 dat ze het met opbroemen, maar dat hier niet doet het. En zou dan een andere oplossing wezen? Nou ja, meer prullenbakken en zo. Zou dat helpen? Ik denk het wel, maar ik zie je net bepaald een grote containers. Ja, wie bent nou maar?